Je dwarren als Fries haast net meer de provincie uit. Toch doen we deze keer van het NK Kwarte Baan. En daar moeten we bij wezen, want Jesper Hospes kan zijn titel prolongeren. Kwestie van titeltje prolongeren, Joet? Nou, kwestietje. Het wordt de regenhap, maar ja, we beginnen wel voor. Maar door best wel de grote favoriet? Nou, ik denk dat ik samen met de Mulders de snelste ben. Ja. En nou, de mummer dat we de finale hellen, dat we alle drie geen fouten maken. En dan, dan moeten we het allemaal uitvechten. Koning van de Kwarte Baan is Jan Ikema. 33 jaar dienst die hij op ditzelfde ijs in Assendelft en werd hij Nederlands kampioen bij de junioren. Hey, ooit is het een keer 300 jaar weer omgegaan met kroegbaas die zeiden van nou, laten we maar een wedstrijd schreeuwen. En ja, die wedstrijd die we nog steeds organiseert. Mooi hè, zo'n Kwarte Baanwedstrijd, maar ik in Assendelft praat Elsnien over de tocht der tochten. Het waren jou nog wel de provincie uit? Ik kon de provincie nog wel uitkomen, ja. Waar is toch nog wel de provincie uit? Ja, zeker. Ik wel. Ik bedoelde eens, omdat die Elfsteentocht rond zit te komen. Durven jou nog wel een provincie uit? Oh, zo. Ja, nou ja ik zal die Elfstedentocht zelf net maar uitskaatsen. Ik ben net iets lid en ik ga net op de kaart van mijn huid, want het mij net. Maar wist, om zwart te rijden, mijn bekende kop, dat vind ik wel een beetje, ja misschien wel, ja. Zo. Wat wolwis is van een ticket is Freddy Wennemars. Dat wolwegeester is uit te schroeven maar zijn stapbewijs. Ik ben ingelood. Groep 15, unit 5 of zo. Ja. Dus ja, laat maar komen. Is dat een beetje de droom die uitkomt? Ja, nou, ja, ik hoop... Als hij doorgaat tenminste. Droom, ja. Ik vind het heel mooi dat hij komt. En ik heb ook al zeker verwachting dat hij nog wel veel vaker komt dan één keer. Wennemars helpt de finale van het Nederlands kampioenschap Kwarte Baan net. Bij de finale Fjouwer wol Jesper Hospes dus, Pip Schipper en de boren Ronald en Michel Mulder. Ronald Mulder en Hospes winnen alle de eerste 2 wedstrijden. En dus is de allerlaatste rit de allesbeslissende rit. De winnaar komt uit de race van Jesper Hospes en Ronald Mulder. De snelste tijd nou daar is van Jesper Hospes. Tredje 94. Een barenkoor, maar Fjouwer hondste sneller als diezelfde Ronald Mulder. Het wordt dus spannend. Hospes luidt voor. Hospes is sterk en de rapste van alle jaar. Hij luidt zelfs een paar meter voor en hij wint maar oermacht. Jesper Hospes prolongeert zijn titel en wordt voor de 2e keer Nederlands kampioen Kwarte Baan. Ik heb tot nu toe een hartstikke mooi seizoen. En ik heb het seizoen in de World Cup al heel nog een size. En nou ja, dat is juist nou worden. Er is gewoon een stukje power erbij krijgen. En nou, daar mag ik die Oorman verslaan. Ja, dan ligt bij oermacht en dat je op dit onderdeel het beste bent. Ja, nou, dat scheelt ik machtig. Nou ja, daar ben je wel voor, dat is hartstikke mooi. En oh ja, Freddy Wennemars die had nog een tip voor het overstedenbestuur. Ik zeg, we hebben gezegd in het oosten, dat zeggen ze, vaak ben je te bangen. Dat betekent eigenlijk van, dat je af en toe ook een keertje een risicootje moet lopen. Niet te veel risico natuurlijk, maar ik bedoel, doorgaan met de Elfstedentocht. Succes mannen en maak het parcours mooi ijsvrij. En dankjewel. Hoi!